40 jaar mijn hart en ziel je hem inzet voor de zaak, maar ik voor het dorp. Ik zou zeggen, een hartelijk applaus daarheen. Al 40 jaar lang bakt Wander Schotanus van Twieselerheide met een soort liefde en passie ballen, broodjes en taarten. Het jubileum gaat hier net onopmerken voorbij. Schotanus en zijn vrouw waren in het Sintjeszet en dat hielden ze net verwachten. Monsterachtig. Dit had ik net verwacht. Nee, echt niet. Dit is echt, mooi. Hele verrassing. Ja, hele verrassing. Wander en zijn vrouw Jeltje binnen een echte eenheid. Meneer stipt mij de handen in het daai en mevrouw zorgt ervoor dat de winkel de krees uitshot. Het product was makkelijk, maar zelf een keerpje willen. Dus als er dan eens een keer iets had, ik het meneer eerst met de leven. Ik zeg, ik wil dit zo net keerpje, dus ik verkeerpje dit ik net, want ik wil het zelf ook net keerpje. Dus, En dan krijgt je vrouw gelijk. Ja, zeker. Meestal wel. In die 40 jaar had Schotanus aardig wat vaste klanten opgebouwd. Dwarpslui en Freun hoop je de komende jaren echt nog altijd bij haar een vaste bakker te lonen te kennen. Schotanus is net voor te tinken uit Twieselerheide. Heerlijke bollen, hartstikke goede breien. Ja, dat is een dwarpwinkeltje, dat we maar de zaak wel een beetje heek worden, net. Je kan wel wat goed kopen misschien in de winkel, maar het zal lekkerder net. Dat is een heel bijzonder man, hè? Ja, kun je dat uitlezen? Nee, ik kan het net uitlezen, maar ik vind het een heel mooi man. Dus ja, ik vind het wel heel belangrijk van het dorp dat er een bakker nou is. De meeste winkels binnen het Lietse dorp is al vertrokken, maar deze bakkerij bestaat nog steeds. De wie hege bezitten bij het feestje. Burgemeester Oebele Brouwer kwam Ekdel om zijn waardering uit te spreken voor Schotanus. Want hij is meer als alleen nog een bakker. Eigenlijk is het heel iets en toch is het zo wichtig. Toch is het zo groot. Dit is mijn skip. Dat zo'n bakker hier zit, zo lang al, met zijn winkel. Het dorp die is goed voor hem, hier is goed voor het dorp. En dan bestaat hij 40 jaar en het hele dorp staat om ons heen. Zo, dat is zo mooi in zo'n Lietse dorp als Twieselerheide.